De Jong waard Vliedendier op 30 april na een wedstrijd in Eenrum betrapen op het gebruik van amfetamine. Hij waard daardoor voorlopig verschorst. In november, zo blijkt nou, had de tuchtcommissie hem 4 jaar opleiden. 2 jaar voor de amfetamine en nog eens 2 jaar voor het gebruik van cannabis in 2010. De tuchtcommissie joeg hem doe een lichte straf, maar zei er wel bij dat er automatisch een schorsing van 2 jaar volgt zo had er weer betrapen waard. En dat is dus noodzaak. Ja, Jannik die bloot erbij dat hij het middel net bewust nam had, maar dat hij binnenkring had met een fles cola werd hij dronken had en op een feestje een paar dagen jeder. De tuchtcommissie loot ik wel dat hij het net hier had om zijn prestatie te verbeteren, net voor de sport. Maar ze, hij hier het witte matten, hij hier beter opletten matten. Zeker omdat er in 2010 ook al een keer betrapen wie op cannabis. Oud-gasbaancoureur Dirk Fabriek, die hem ontvliedend vaak op een baan kwam, vindt het nuver dat Jannik het Safir kommelitten het. Ik begreep is het bij een feestje gebeurd en ja, je weet dat je goed met sport bezig bent. Dan zoek ik het persoonlijk net van, maar ja, je bent natuurlijk al hier oors. Ik heb een vrouw, Ben, hij net. Hij heeft wel een vriendin, maar misschien houden ze beide wel van feestje. Het is altijd moeilijk, je weet het net. Die hebben een eigen leven en ja, het kan erbij passen. Maar ik denk, als je met die motorsport op dat niveau bezig bent wat hij doet, ja, vind ik het jammer. Jannik is al in hege beroep gegaan en de uitspraak hiervan wordt in kwarten verwachten. Daarna wilde ik uitlezen aan hoe de hele zaak.